In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. U ziet het. Een Iso Grifo. Eindelijk komt het van meneer Rivolta. Die begon in 1965 auto's te bouwen. En hij begon met een Iso Rivolta. En hij huurde daarvoor in meneer Bizzarini. En wie was nou Bizzarini? Bizzarini heeft later ook auto's gebouwd. En meneer Bizzarini werkte bij Ferrari. En die kreeg een narigheid met Enzo Ferrari. In 1961. En toen vroeg Rivolta, wil jij me niet helpen met die auto? Jawel hoor, zegt hij. Dus hij nam de technische kant van die auto op zich. Maar die Bizzarini was een hele bijzonder mens. Want hij was de ontwerper van de wereldberoemde Ferrari GTO. En de Short Wheelbase Ferrari 250. Ja, dat zijn natuurlijk de iconen. Goed. Toen kwam de Iso. De Iso Grifo in 1965. Begonnen met een 5,4 liter motor. Uiteindelijk eindigden ze met een 7 liter motor. Met dit lelijke ding erop. Dat noemen ze het penthouse. Zie je dat? Penthouse. Ja, die motor past er natuurlijk niet meer in. Dus er moet wat bedacht worden. En je moet er eens voor gaan staan zo. Dan moet je, dan moet je die auto's bekijken zonder dat lelijke ding. Het is net als met verse boerenkool en boerenkool uit blik. Als je maar genoeg boerenkool uit blik eet, dan is dat op het eind ook te eten. Dat is met dit precies hetzelfde. Als je lang genoeg naar kijkt, dan zou je kunnen zeggen, het is mooi. Maar laten we wel weten. Het lijkt natuurlijk helemaal nergens op. Een beest. Het is een beest met een elegante vorm. Hij heeft een beetje een vleugje Lamborghini Miura, een beetje Montreal, zelfs een beetje Jensen Interceptor. Heeft van alles wat. Dus meneer Rivolta heeft al goed naar de concurrentie gekeken. En heeft een prachtige auto ontworpen. Met een hele simpele Ford-motor erin. Eerst een Chevrolet-motor en op de laatste Ford-motor. En ze riep hij 300 km per uur. Nou, willen die Italianen wel eens een beetje overdrijven. 1965, 300 km per uur, jongens, kom op. Ik geloof er is een asfalt. Maar er staat wel 320 km te tellen. En ik als jochie, ik kreeg vroeger eruit heen. Hij zei, jongens, hij loopt 320 km. Onzin. Maar het ziet er wel heel spannend uit als je een auto koopt en er staat niet tellen. Wie dat 320 kilometer gaat, is wel leuk, moet ik zeggen. Nou is deze auto ook tot achter de komma gerestaureerd. Dan moet je eens kijken hoe mooi die is. ...80% ging naar Amerika, maar het staat er wel Italiaans op. Dat er mensen in Italië zo denken, zullen we dat nou eens op zijn Engels erop zetten, dat iedereen het lezen kan? Gewoon Italiaans erop. Je zoekt maar lekker uit, je zoekt maar een woordenboek erbij. In die tijd natuurlijk, tegenwoordig internet. Vroeger moest je een woordenboek erbij halen. Wat staat er nou precies? Oh ja, dat was het. Maar dat is natuurlijk altijd op het verkeerde moment. S'avonds in het donker zit te klooien, als de ruitenwissers niet meer doen. Nou, dan zit je hier te harnessen. Hoe is dat dan? Die motor gaat niet kapot. Dus er was waarschijnlijk een verkoopargument in die tijd. Van de mensen die dachten, ik wil een prachtige vormgeving. Maar ik moet een glazen niet dat die motor elke keer service nodig heeft. Hij rijdt natuurlijk fantastisch, hè? Woest, beest, dikke motor, mooie vorm. Weet je wat ik zo leuk vind van deze auto? Dat het stuur zo mooi recht staat. Ik heb een ongelofelijke hekel aan als je sturen zo staan, zoals in een eend. Dat zie je wel eens in sportwagens, dan zitten die sturen zo. Dat vind ik het mooie van een Volvo 1800 S en de Iso Grifo. Die hebben de sturen echt bijna recht staan. Zie je dat? Ja, en voor de rest, wat kan ik er wel zeggen van zo'n auto? Je kijkt tegen die bult aan. Op zich vanaf deze kant is het wat leuk, want je ziet wat. Kijk, vroeger waren die auto's niks waard. Ze zaten in de categorie van de Tommaso. Ze zaten allemaal rond de 40, 50, 60.000 euro. En nu zijn ze goud waard. Maar terecht. Ja, maar die Italiaanse auto met die Amerikaanse motoren, ze zijn de laatste 15 jaar enorm gewaardeerd. Daarvan is het, ja, maar het is geen echte motor, het is geen echte Italiaan. Onzin. Het is wel degelijk een Italiaan, want de vormgeving is helemaal Italiaans. Kijk, dat die motor Amerikaans is, nou en? Het heeft alleen maar voordelen.